Dan gaan we naar Sportclub Heerenveen, die hier dit weekend niet in te brengen in de Amsterdam Arena tegen Ajax. Net. Nee, het is als een traditie, hè, verliezen van Ajax. Ze winnen net vaak. Is dat je nog herinneren een keer? Nou ja, in 2009 ooit een keer een vrije trap van Daniel Pranjic. Ja. Maar 2009, dat is ook weer Jochen Hierlien. En nou wie het eigenlijk wie er zelf bij nou in de Amsterdam Arena. Ajax tegen safvolle kansen. Het was haast een wonder dat het zo lang spannend bleef. If we want to play like this, we really have to be better at it because today we were not sharp enough. De conclusie na anderhalf uur voetbal is gewoon, ze waren beter. Yeah, this is the feeling I have. But again, we had the chance to get something from here. And that was not something that we deserved in the end. It was a little bit lucky that we were still alive because we had some good saves from Martin. So in the end, it was a little bit lucky that we were still alive. But you can't say anything about the victory for Ajax. They were better. Yeah. Ja, ze winnen beter, de terug te winnen, maar dat wisten we eigenlijk al. Van tevoren al bedoeld. Ja, ja toch? Ah ja, we willen 12 minuten voor PSV met 4-0. Dat is exact. Dat is exact. Eredivisie wat dat betreft.